Nou, we hebben in Leeuwarden vangen veel mensen, kerken, maar ook individuele gezinnen, vangen mensen op. Dat moet zo blijven totdat er een beter alternatief is, vind ik. Want die mensen moeten niet op straat zwerven. En overigens is het wel prima om mensen ook goed te helpen die terug moeten. Want het gaat altijd om mensen die uitgeprocedeerd zijn, vele malen. En die terug kunnen. Dus ook mensen die bijvoorbeeld niet terug kunnen omdat het land ze niet meer wil ontvangen. Die krijgen sowieso alle ondersteuning. Dat mag ook van het kabinet. Dus eigenlijk de simpele oplossing moet zijn. De opvang vindt op een aantal plekken plaats. Dat mag best, op 5 of op 10. Maar daar willen we over onderhandelen. En voor zover dat niet gebeurt, moet het gewoon in de steden kunnen plaatsvinden op een humane manier. Ik denk dat heel veel, daar moet je heel reëel in zijn, heel veel asielzoekers, nou dan wordt dat een schrikbeeld om naar zo'n locatie te gaan. Waar je toch de druk op je zit om weg te moeten. Het is nu al heel moeilijk, bijvoorbeeld als we tegen mensen zeggen, nou in Ter Apel is onderdak. Maar daar willen ze eigenlijk niet van horen, want Ter Apel is voor hun gevoel wegwezen. Dus ik zie niet dat dit iets oplost, maar ja, ik denk het alleen verergert. Dat we nog meer mensen krijgen die rond gaan lopen, ja, die gewoon daar niet naartoe willen. Ja. Ook, vind ik ook wel begrijpelijk dan. Ook op het gemeentehuis binnen ze net blij met het besluit. Nou, wij zijn ernstig teleurgesteld. Wij vinden dit echt een actie van een beetje kop in het zand steken. En wij hadden wel een ander resultaat verwacht en ook gehoopt. En daar hebben we ook lang op ingezet. Maar dat is er niet uitgekomen. Wat doe je hem dan? Wij gaan gewoon door. Dat kan voorlopig ook. En ik moet nog maar zien of het Rijk kan zeggen dat we iets moeten stoppen. Wat de gemeente zelf belangrijk vindt om te doen. En wat unaniem door de Raad wordt gesteund. Maar dan dreig je de boetes. Ja, nou dat moeten we nog maar zien. Want ik hoor de commentaren links-rechts voorbij komen. Wij betalen dit vanuit de WMO. Dat kan ook, dat is ook onze plicht. Dus we houden ons ook netjes aan de afspraken met het Rijk. Dus ik ben heel benieuwd wat de titel is dat wij dit zouden moeten gaan stoppen. Sterker nog, wij willen nog steeds ervoor zorgen dat het Rijk mede verantwoordelijk wordt hiervoor. Het liefst helemaal verantwoordelijk, maar dan maar mede verantwoordelijk. Want dat is onze inzet tot nu toe geweest. In Drachten wordt help of opvang bij on 23 uitprocedeerde asielziekers. In Ljouwert worden 16 vluchtelingen opvangen en op het Jereveen 3.